Hallo, mijn naam is Lotte en ik leer Nederlands. Vandaag wil ik over mijn dag op de markt vertellen. Het is een eenvoudig verhaal en jij kunt het lezen om Nederlands te leren. Ik zal sommige woorden tussendoor eenvoudig en duidelijk uitleggen. Veel plezier! Het is een zonnige ochtend en ik sta vroeg op. De zon schijnt door het raam en ik voel me goed. Na het opstaan ga ik naar de keuken en ontbijt ik. Ik eet brood met boter en drink een kop thee. Het ontbijt geeft mij energie voor de dag. Daarna trek ik mijn jas aan, pak mijn tas en verlaat het huis. Ik loop naar de bushalte. Een bushalte is een plek waar je op de bus wacht. Op straat zie ik veel mensen. Sommigen gaan naar hun werk, anderen brengen hun kinderen naar school. De bus komt op tijd, dat betekent dat hij precies op het juiste moment komt. Ik stap in en ga bij het raam zitten, omdat ik graag naar buiten kijk. Terwijl de bus rijdt, zie ik huizen, winkels en bomen. Na een paar minuten stap ik uit en loop naar de markt. De markt is een plaats waar veel verkopers hun waren aanbieden, dus dingen verkopen. De markt is al erg vol. Er zijn veel mensen en het is lawaaiig. Ik hoor stemmen, gelach en gesprekken. Ik zie veel kramen. Eén kraam is een tafel of een kleine plek waar je spullen kunt kopen. Er zijn kramen met fruit, groenten, brood en bloemen. Fruit is bijvoorbeeld appels, sinaasappels of bananen. Groenten zijn bijvoorbeeld tomaten, wortels of sla. De kleuren zijn heel mooi en ik ruik de geur van vers fruit. Een geur is een reuk. Ik loop langzaam over de markt en kijk rond. Ik ben wat nerveus omdat ik Nederlands leer en met mensen wil praten, maar ook blij. De markt is een goede plek om Nederlands te oefenen, omdat je veel woorden hoort en zegt. Ik denk, vandaag is een goede dag om te leren en ik loop verder tussen de kramen. Ik loop verder over de markt en stop even bij een kraam met groenten. Daar zie ik tomaten, wortels, komkommers en sla. De tomaten zijn rood en glanzen in de zon. Ik hoor een vrouw naast mij zeggen: deze tomaten zien er heel vers uit. Het woord vers is belangrijk bij het kopen, want het betekent dat het eten goed en nieuw is. Ik denk dat ik ook groenten wil kopen. De verkoopster kijkt me aan en vraagt vriendelijk: kan ik u helpen? Ik antwoord: ja, graag. Ik wil graag tomaten en wortels. Dat is een handige zin als je iets wilt kopen. De vrouw pakt de groenten en vraagt: hoeveel wilt u? Ik zeg: graag een halve kilo tomaten en een kilo wortels. Een halve kilo betekent de helft van 1 kilo. Ze weegt de groenten, doet ze in een zak en noemt de prijs. Ik betaal en zeg: hartelijk dank. Hartelijk dank zeg je als je extra beleefd wilt zijn. De verkoopster glimlacht en wenst mij een fijne dag. Ik wens haar ook een fijne dag en loop verder. Met mijn tassen in de hand voel ik mij tevreden. Ik heb Nederlands gesproken en belangrijke woorden gebruikt. Op de markt zie ik veel mensen met tassen en manden. Een mand is een bak waarin je boodschappen legt. Sommige mensen lopen snel, anderen blijven staan en praten met de verkopers. Ik hoor woorden zoals goedkoop, duur, lekker en genoeg. Deze woorden hoor je vaak tijdens het winkelen. Ik merk dat ik steeds meer begrijp. Dat maakt mij moedig. Ik stop even, haal diep adem en kijk rond. De markt is levendig en ik ben er deel van. Ik loop langzaam verder en zie een kraam met brood en gebak. De geur van vers brood is erg fijn en ik krijg honger. Achter de kraam staat een oudere vrouw met een schort. Een schort draag je vaak bij het werken met eten. Op de tafel liggen broden, broodjes en cake. Een brood is groot en rond, een broodje is klein. Ik sluit aan en wacht even. Wachten is normaal op de markt, omdat veel mensen inkopen doen. Dan ben ik aan de beurt en de vrouw kijkt mij aan.
Ik zeg vriendelijk, goedendag. Zij antwoordt, goedendag, wat wilt u? Deze vraag hoor je vaak bij het kopen. Ik denk kort na en zeg dan, ik wil graag een brood en 2 broodjes, alstublieft. De vrouw knikt, pakt het brood, stopt het in een papieren zak en telt de broodjes. Zij noemt de prijs en ik betaal gepast. Gepast betalen betekent precies het juiste bedrag geven. De vrouw bedankt mij en ik wens haar een fijne dag. Met het brood in de tas loop ik verder. Ik denk dat ik vandaag veel nuttige woorden heb gehoord. Woorden zoals kopen, betalen, wachten, kiezen en inpakken zijn belangrijk in het dagelijks leven. Ik zie families met kinderen, oudere mensen en jonge mensen. Iedereen koopt iets, praat, lacht of loopt verder. Ik voel mij zekerder dan aan het begin. Nederlands spreken maakt mij minder bang en ik merk dat oefenen helpt. Ik loop langs een bloemenkraam en stop even omdat de kleuren heel mooi zijn. De bloemen zijn geel, rood en wit. Veel mensen kopen bloemen voor thuis of als cadeau. Ik kijk nog eens over de markt en loop dan langzaam verder met mijn inkopen. Ik blijf nu bij de bloemenkraam staan omdat ik de bloemen erg mooi vind. De verkoopster rangschikt net rozen, tulpen en zonnebloemen. De rozen zijn rood, de tulpen geel en de zonnebloemen zijn groot en helder. Veel mensen blijven hier staan en kijken. Bloemen zijn op de markt erg populair. Ik hoor een vrouw zeggen, deze bloemen zijn echt mooi. Ik knik en denk dat ze gelijk heeft. De verkoopster kijkt me aan en vraagt, wilt u bloemen kopen? Ik antwoord, ja, graag. Hoeveel kost een roos? Zij zegt, een roos kost 2 euro. De prijs is goed en ik beslis snel. Ik zeg, dan neem ik 1 roos, alstublieft. Nemen is een belangrijk woord bij het winkelen. De verkoopster snijdt de roos af, wikkelt haar in papier en geeft haar aan mij. Ik betaal en zeg, dank u wel. Ze glimlacht en zegt, graag gedaan. Met de roos in mijn hand voel ik mij erg tevreden. Ik heb weer Nederlands gesproken en alles goed begrepen. Ik loop verder over de markt en zoek een rustige plek. Aan de rand van de markt zie ik een bank. Een bank is een zitplaats, vaak van hout of metaal. Ik ga even zitten, omdat ik veel tassen draag. Om mij heen zitten andere mensen. Sommigen eten iets, anderen drinken koffie of praten. Ik hoor veel gesprekken en bekende woorden. Ik denk na over hoeveel ik vandaag al geleerd heb. Woorden zoals kraam, prijs, kilo, tas, vers en goedkoop zijn nu duidelijker voor mij. De markt is niet alleen een plek om te kopen, maar ook om te leren. Als ik bijna wil gaan, hoor ik plotseling mijn naam. Ik draai me om en zie mijn vriendin Sanne tussen de kramen. Ze zwaait naar mij en glimlacht. Ik ben heel blij, want ik had haar niet verwacht. Ik loop naar haar en zeg, hallo Sanne, leuk je te zien. Ze zegt, hallo Lotte, ik doe ook net boodschappen. We blijven staan en praten een beetje. Sanne vraagt mij wat ik al gekocht heb. Ik laat haar mijn tassen zien en vertel dat ik appels, groenten, brood en een roos gekocht heb. Ze zegt dat ze nog kaas wil kopen. Kaas is een melkproduct en erg populair. We lopen samen naar een kaaskraam. De verkoper begroet ons vriendelijk en vraagt, wat mag het zijn? Sanne antwoordt, ik wil graag een stuk kaas, alstublieft. Een stuk is een kleine hoeveelheid van iets. De verkoper toont verschillende soorten en Sanne kiest. Terwijl zij betaalt, luisteren wij naar het gesprek en leren nieuwe woorden. Daarna lopen we een paar stappen verder en praten over onze dag. Sanne zegt dat zij ook vaak Nederlands op de markt oefent, omdat mensen open zijn. Ik geef haar gelijk en zeg dat spreken vandaag makkelijker was. We lachen en voelen ons allebei goed. Voor we afscheid nemen, zeggen we tot snel en wensen elkaar een fijne dag.
Ik loop weer verder en ben blij dat ik mijn vriendin heb gezien. Samen praten maakt leren makkelijker en leuker. Na een korte pauze sta ik op en loop langzaam naar de bushalte. Ik verlaat de markt langzaam en ga richting bushalte. Mijn tassen zijn een beetje zwaar, maar ik voel mij goed. Onderweg zie ik nog kleine winkels en cafés. Sommige mensen zitten buiten en drinken koffie. Anderen lopen snel voorbij. De stad is levendig en ik sta er middenin. Bij de bushalte staan al enkele mensen. Sommigen kijken op hun telefoon, anderen praten zacht. Ik ga erbij staan en wacht. De bus komt na een paar minuten. Wanneer hij stopt, stappen de mensen in. Ik stap ook in, laat mijn buskaartje zien en zoek een plek. Een buskaartje heb je nodig om met de bus te reizen. Ik ga bij het raam zitten en leg mijn tassen naast mij. Terwijl de bus rijdt, kijk ik naar buiten. Ik zie straten, huizen en veel mensen. Ik denk aan de markt en aan de gesprekken daar. Ik heb vragen gesteld, antwoorden begrepen en zelf gesproken. Dat maakt mij trots. Nederlands in het dagelijks leven gebruiken is niet altijd makkelijk, maar het helpt veel bij het leren. In de bus hoor ik gesprekken van andere passagiers. Sommigen spreken hard, anderen zacht. Ik begrijp losse zinnen en woorden. Dat geeft mij een fijn gevoel. Na een tijdje stopt de bus bij mijn halte. Ik sta op, pak mijn tassen en stap uit. Ik loop langs de straat naar mijn woning. Thuis aangekomen zet ik de boodschappen op de tafel. Ik pak alles uit en kijk nog eens wat ik gekocht heb. De appels zien er goed uit en de groenten zijn vers. Het brood ruikt lekker en de roos is mooi. Ik ben tevreden met mijn boodschappen en met mezelf. Ik ga naar de keuken en ruim mijn boodschappen langzaam op. Ik doe het fruit in een schaal en de groenten in de koelkast. De koelkast is een apparaat dat eten koud houdt. Ik leg het brood op de tafel en zet de roos in een vaas met water. Een vaas is een pot voor bloemen. Daarin blijft de bloem rechtop. Terwijl ik alles orde, denk ik aan de woorden die ik vandaag gehoord en gebruikt heb. Ordenen betekent dingen op hun plaats leggen. Ik merk dat veel woorden nu makkelijker voor mij zijn. Daarna ga ik aan tafel zitten en maak ik thee voor mezelf. Ik ben een beetje moe, maar tevreden. Ik drink de thee langzaam en kijk uit het raam. Buiten lopen mensen langs en ik hoor zachte geluiden van de straat. Ik pak mijn schrift en schrijf een paar zinnen over mijn dag. Schrijven helpt mij nieuwe woorden te bewaren. Ik schrijf woorden zoals markt, verkoper, prijs, betalen, vers en vriendelijk. Bijvoorbeeld schrijf ik: ik koop fruit op de markt en de verkoper is vriendelijk. De appels zijn vers. Daarna lees ik de zinnen hardop. Hardop lezen helpt bij het spreken. Ik hoor mijn eigen stem en probeer duidelijk te spreken. Dat geeft mij zekerheid. Ik merk dat Nederlands leren tijd kost, maar elke dag brengt een beetje meer. 'S Avonds kook ik iets eenvoudigs met de groenten van de markt. Tijdens het koken denk ik nog eens aan de dag en glimlach ik. Het was een goede dag, want ik heb veel meegemaakt en veel Nederlands gehoord en gesproken. Na het eten maak ik de keuken schoon en was ik de afwas. Afwas zijn borden, kopjes en bestek. Terwijl ik afwas, denk ik rustig aan de dag. Ik herinner me de stemmen op de markt, de vragen, de antwoorden en de vele mensen. Ik merk dat ik minder angst heb dan vroeger. Vroeger was ik bang om fouten te maken, maar vandaag weet ik dat fouten normaal zijn. Iedereen maakt fouten wanneer hij een nieuwe taal leert. Belangrijk is dat je spreekt en luistert. Later ga ik op de bank zitten en rust ik uit. Ik pak mijn telefoon en luister naar een korte Nederlandse audio. Een audio is een opname met stemmen of muziek. Ik luister goed en probeer de woorden te begrijpen.
Ik begrijp niet alles, maar ik herken veel bekende woorden. Dat motiveert mij. Motivatie betekent dat je zin hebt om verder te gaan. Daarna sla ik mijn schrift nog eens open en schrijf ik nieuwe zinnen. Ik schrijf over de markt, over het winkelen en over mijn gevoelens. Gevoelens zijn bijvoorbeeld vreugde, angst of trots. Ik merk dat ik trots ben. Ik heb de hele dag Nederlands gebruikt zonder het te merken. Dat is een goed teken. Later doe ik het licht uit en ga ik naar bed. Ik ben moe, maar tevreden. In bed denk ik nog kort aan morgen. Misschien ga ik weer naar de markt of naar een winkel. Ik weet dat ik verder zal oefenen. Elke dag een beetje. Met deze gedachten val ik in slaap en verheug ik mij op de volgende dag. Voor ik inslaap denk ik nog eens na over mijn dag en over alles wat ik beleefd heb. Ik zie dat Nederlands leren niet alleen uit boeken komt, maar ook uit kleine momenten. Gesprekken op de markt, korte vragen, eenvoudige antwoorden en vriendelijke woorden helpen mij veel. Misschien heb jij bij het lezen ook nieuwe woorden geleerd of bekende woorden herkend. Je kunt je voorstellen dat je zelf op de markt bent en boodschappen doet. Je kunt de vragen zacht of hard meezeggen, bijvoorbeeld: hoeveel kost dit? Of ik wil een kilo appels. Zo kun je actief Nederlands oefenen. Als je wilt kun je ook over je eigen boodschappen nadenken of daarover schrijven. Welke woorden ken je al en welke wil je nog leren? Leren gaat goed als je nieuwsgierig blijft en geen angst hebt. Ik wil je bedanken dat je mijn verhaal hebt gelezen. Dank je dat je tijd neemt om Nederlands te leren. Elke kleine stap is belangrijk. Blijf volhouden, oefen verder en wees trots op jezelf. Ik ben blij als je mij op deze weg vergezelt.